Welkom bij Chipcast, waar ik op zoek ga naar ongewone perspectieven en nieuwe antwoorden op vragen die mij bezighouden. En vandaag staat een hele interessante vraag centraal. Hoe krijg je beweging en vaart in een organisatie? Hoe kan je snelheid maken, dingen realiseren met klanten in je organisatie, zodat je er energie van krijgt, het resultaat oplevert en het ook een beetje leuk wordt? En dat gesprek ga ik voeren met niemand minder dan Hans van der Loo. Hans, superleuk dat je in de uitzending bent. Vind ik ook, prachtig. Erg naar uitgekeken. Ja, heel gaaf hier te zijn. Ja. Eerder hebben we elkaar ontmoet, een congres natuurlijk een keer elkaar ontmoet. Ik ben ook op jouw studeerkamer geweest. Veel boeken gezien. Ik kan je zeggen dat ik heb nog nooit zo'n grote verzameling literatuur gezien, managementliteratuur, als bij jou op zolder. Dan heb je twee kanten van mijn bestaan gezien. De ene kant vind ik het heel leuk om eenzaam te lezen. En aan de andere kant vind ik het leuk om voor groepen te staan en zalen te bedienen. Dat zijn de twee kanten, het vertellen en het lezen. Ja, je bent echt met je vak bezig al en al best wel lang ook al, hè? Ja, echt een vakidioot wat dat betreft. En nog steeds, tot op de dag van vandaag, dat gaat ook niet meer over. Als ik in de nieuwe ergens in de stad kom, dan ga ik meteen naar een boekhandel. Er zijn er steeds minder, dus wat dat betreft wordt het ook wel makkelijker. Ja. Maar ik blijf het leuk vinden. Ja, heel leuk. En niet alleen de boekhandel, literatuur. Je komt op heel veel organisaties, je hebt heel veel boeken geschreven over beweging en energie en vakmanschap. Maar ook wel dat punt van energie, waar we ook het uitgebreid over gaan hebben. Maar wat je ook doet, is je ook de wereld rondreist. Je bent bijvoorbeeld in Amerika geweest om dan ook te snappen hoe ze daar ondernemen. Hè? Dus je gaat ook echt naar plekken toe. Ja, je wilt ook zien wat er gebeurt. Kijk, we kunnen steeds meer krijgen via Google en via internet. Maar vaak is het wat dat betreft, kom je er pas achter wat er echt aan de hand is. Ja. Wanneer je mensen spreekt, wanneer je ze bezig ziet, wanneer je een tijdje eigenlijk als een soort vlieg aan de muur mag kleven en kijken wat ze eigenlijk doen. Heel leuk. Dat is mooi. En kijk, het schrijven van een boek is altijd een mooi voorwendsel om ergens een organisatie binnen te komen. Zeker Amerikaanse organisaties zijn er erg gevoelig voor. In Nederland wat minder. Dan denken ze, wat moet die vreemde vogel? Het zal wel. Ja. Maar in het buitenland vinden ze dat nog steeds wel erg interessant. Dat er een Nederlander überhaupt over hun organisatie schrijft. Gaan de deuren openen. Gaan de deuren openen, dan kom je binnen. Ja. Leuk. Nou, aanleiding vind ik niet alleen jouw tomeloze energie in lezingen en congressen en jouw bijdrage aan het vak rondom verandering, maar ook verandering met energie en vaart maken. Maar ook wel de boeken die je maakt. Ik heb er twee neergelegd. Voor degene die ze nog niet hebben gelezen. Muskmania, zeg ik Muskmania toch? Mania. Dus het gaat natuurlijk over de grote ondernemer Elon Musk. En de gekte die daarom ontstond. Overal, hè? Dat er ineens een golf van enthousiasme door de wereld spoelt. Ja, alles wat hij zegt, dat is. En dat mensen willen zien. Ik ben in zo'n zaal geweest, ergens in Duitsland was dat. En daar zaten mensen alsof de Messias binnen was gekomen. Ja. Weet je? Weet je dat bij Apple, hè? Had je dat ook, toch? Bij Apple, dat ook mensen in de rij stonden soms rij om een telefoon te kopen. Ja. Dat noemen ze de Jesus phone, hè? Dus dat fascineert me wel, de religieuze dimensie die er ook in zit. Ja. Hè, dus wat dat betreft, dat mensen toch blijkbaar dat nodig hebben, de magie, maar ook de binding met anderen, alles van religies. Ja. Ja, naarmate de kerken leeglopen, wordt dat eigenlijk vervangen door producten en hoop. Weet je? Ja, maar in feite, we zijn dit hoopbieders in essentie. Ze bieden hoop en als je dat hebt, dan wordt je leven beter. Dan redden we de wereld met de elektrische auto's. Ja, en dan is niet alleen hoop bieden, want wat dat betreft, dat vinden we wat lastig. Maar het moet ook wel instant dan gebeuren. En dat is het interessante van deze figuren. Dat kan Steve Jobs goed en dat kan Elon Musk ook goed. Hij biedt niet alleen hoop, maar hij maakt het ook gelijk waar. Die auto staat er. En die auto is mooi. En die auto wil je hebben. Je kunt je nu inschrijven. Je kan je nu inschrijven en dan krijg je hem zo direct. Ja. Weet je. Dus niet de hoop van de middeleeuwen die we bij de katholieke kerk hadden. Maar het is snel. Het is snel. Het is nu. Weet je. Dus het is een combinatie van hoop en hier en nu. Ja, gaaf. Ja. Nou, een ander boek waar we wat uitgebreider bij stil gaan staan is Vaart maken. Energiek veranderen in 90 dagen. Ja. Ik heb onder andere die lezing van je bijgewoond, waar je echt wel helemaal los gaat over die golvenbewegingen. Dat is een nieuw boek waar je mee bezig bent. Dus daar gaan we wat uitgebreid op in. Hè? Dat vaart maken, waar gaat dat wat jou betreft over? Kan je daar iets over zeggen? Het gaat over snelheid maken? Ja, het gaat over snelheid, het gaat over dynamiek. Het gaat over je niet laten weerhouden door je angsten. En dan zal ik zo nog weer vertellen, want dit vaartmakerboek is een beetje geënt op zeilen. Nou, ik heb op zo'n professionele zeilboot gezeten. Nou, ik ben geen zeiler van nature. Ik word ontzettend misselijk. Dus echt zeeziek. Wat die professionele jongens doen, dat is gewoon gekke werk. Weet je, die denderen over die golven heen. Dus wat dat betreft, maar je angsten overwinnen. Positiviteit vasthouden.
dingen heel klein kunnen maken. Dat is ook wel een iets. Want kijk, elk moment heb je weer een nieuwe opgave. Dat vond ik wel mooi. Ook in zo'n Volvo Ocean Race, waar eigenlijk dit boek op geënt is. Kijk, ergens ver weg ligt een doel van we moeten als eerste moeten we aan het eind van de wereld moeten we aankomen. Maar ze hebben voortdurend, vertalen ze dat einddoel in kleine tussendoelen. Daar zijn ze op dat moment ook 100% intensief mee bezig. Dus het gaat om doelen klein maken en ook heel goed visualiseren wat er zou gebeuren als je het ene doet en wat je het andere doet. Het gaat over een gigantische krachtsexplosies kunnen leveren en dat ook vol kunnen houden. Maar ook dingen los kunnen laten. Dus het gaat ook over souplesse. Het gaat over een hele hoop dingen tegelijk. Dus het is niet maar één dingetje. En dat maakt het aan de ene kant soms wel lastig. Ook voor mensen als je zo'n verhaal vertelt. Van dan denken ze, wat is het dan van der Loo? En soms ben ik wel echt jaloers op sprekers of consultants die kunnen zeggen, ja, het ligt allemaal aan passie. Weet je, of ligt allemaal, als je gelukkig bent, dan is het één ding. Dat is wat dat betreft, dat is ook wel lekker overzichtelijk. En daar moet je dan aan werken. Ja. Maar ik heb altijd zoiets van, ja, het zijn er meerdere dingen die tegelijk werken. Zie je dat ook in organisaties? Dat dus organisaties succesvol zijn, niet zich inzetten op één ding, maar een combinatie van factoren. Ja, je kan natuurlijk, vaart te maken. Ja, zeker, maar je kan het ook overdrijven. En er zijn ook organisaties die het zo complex maken dat ze zelf niet meer weten waar ze mee bezig zijn. Ja. En nou was één voorbeeld, dat was een overheidsorganisatie. Die waren bezig om, ik moet even goed zeggen, ja, een adaptieve netwerkorganisatie te worden. Okay, klinkt mooi. Niemand had een idee waar het over ging. En toen verwezen we naar een boekwerk wat daarover was geschreven door een van hun medewerkers, stafmedewerkers. En toen ik dat ding kreeg, dat bleek ongeveer bijna 900 pagina's te beslaan. Waar je ook niet veel duidelijk werd wat dat nou werd. Studie naar netwerken. En dat was eigenlijk ook een manier, dat was wel interessant om juist geen vaart te maken. Van als je moet gaan studeren, ja, dan ben je een paar jaar bezig. Dus dat boek had al een paar jaar gekost, dus in die tijd hoefden ze weinig te doen. En het lezen van het boek kost ook zoveel tijd. Laat staan het begrijpen ervan en doorgronden ervan dat je ook nergens aan toe kwam. Nee. Dus je kunt ook de complexiteit en het aantal dimensies kun je zo groot maken dat er niks meer gebeurt. Ja, dus het is ergens. Het is wel een soort middenweg. Dat die middenweg vinden steeds. Dat is een belangrijk iets. Ja. En waarom zou je als organisatie snelheid moeten maken? Er is ook wel, een boeddhist zou misschien zeggen, nou, moet juist een beetje rustig. Ja, moeten, eigenlijk uit mijn woordenboek geschrapt, het is willen. Ja. Maar als je nou de kant van het moeten hebt, er is wat veranderd in de omgeving. En dat heb ik zelf meegemaakt. Dat vond ik wel, ooit was de samenleving en de omgeving en de economie, die was relatief vast. Ja. We hadden vaste banen, vaste werktijden, vaste carrières, vaste functieomschrijvingen, vaste structuren, vaste succesformules, nou, noem maar op alles. Dat relatief vast, was gestold. Ja. En ergens in de jaren 80, 90 is dat gaan vloeien. En het was leuk, ik werkte in die tijd bij KPN Research en hield me daar bezig met strategische planning. En we deden in die tijd nog 5-jaren planning. Ja. En dat was iets fantastisch, weet je. Dan werk je 2 jaar aan zo'n 5-jaren plan en dan had je dat gemaakt. En daar stond dan ook alles in wat er de komende 5 jaar ging gebeuren. Ja. Nou, en na 3 jaar ging je weer een nieuw 5-jaren plan maken. Ja. Dus dat was eigenlijk een fascinerende tijd. Maar daar stond alles in. Het was ook relatief makkelijk. Ja. Want er waren geen concurrenten. Of tenminste, misschien was er één of zoiets dergelijks, maar die was er niet van belang. Was voorspelbaar. Het was voorspelbaar. Er was één product, een zwarte telefoon. En die klanten moesten gewoon wachten tot ze wat van ons kregen. Ja. Dus ja, dat was een voorspelbare wereld ook. En in de jaren 80 is dat gaan veranderen. Toen drong ineens het besef door, het begint vloeibaar te worden. Ja. Toen kreeg je ook verhalen over Toyota Way of Production. Ja. Met name de Japanners waren er goed in. En Lean Production en Just in Time. En dan wordt het allemaal logistieke ketens. Dan wordt het een soort logistiek regime, zien we dan optreden. En dan worden ook, wat dan betreft, de keten wordt omgedraaid. Dus niet meer alleen vanuit de fabriek naar de klant toe. Maar ineens gaat die klant, die gaat er ook toe doen. Goh, die klant wil wat. Ja. Dus dan krijgen we flexibele werktijden. Maar alles nog binnen de perken. Nou, en dat is eigenlijk aan het begin van deze eeuw is nog een keer een graadje erger geworden. Of een graadje hoger geworden. We leven nu in een golvende wereld, echt, waar je voortdurend geconfronteerd wordt met hele snelle golven, die soms opkomen, dan ineens weer verdwijnen. Maar dat kunnen ook vloedgolven zijn, dat weet je nooit van tevoren, die ineens je hele bestaan in gevaar brengen. Dus het is veel onvoorspelbaarder en de relatie met die omgeving, die komt veel meer binnen in die organisatie dan dat vroeger zo was. Vroeger had je dus het 5-jaren-plan en nu moet je eigenlijk elke maand, elke week, elke dag wat er op je afkomt. In de telco-wereld, daar is niet tegenwoordig 3 maanden, dat is lange termijn planning. Ja. En zelfs dat is al een vrij grote illusie. Van morgen kan het ineens weer anders zijn. Ja. En denk dan wat er gebeurd is de afgelopen jaren met een paar jongens van WhatsApp. Dat waren er maar 13. Ja. Die hadden WhatsApp ontwikkeld.
En gooi dat hele businessmodel van de telco's onderuit. Ja. Weet je, dus. Niemand zien aankomen. Ja, misschien enkele. Maar nou ja, het zo snel ging. Niemand. Kijk, het leuke was, van, dan zeg je altijd van. Joh, maar die bedrijven hebben toch ook allemaal researchers in dienst. Die hadden toch. Ja, iedereen had die researchers in dienst. Maar ja. Die hadden zoveel mogelijkheden. Had het ook weer. Dat niemand had gezien dat dit het zou gaan worden. Dat zegt ook wel iets over dat innovatieve vermogen van mensen. Dat het veel meer op aankomt om die omgeving, die klant te kennen, te snappen wat er speelt. Ja. En die kansen op dat je het goede pad pakt. Of de goede golf zit, dat die wat groter wordt. Dat is... Nou, dat is het. En de timing, dat is een belangrijke ook. Dus de timing, dat begint steeds belangrijker te worden. En het is niet toevallig dat er heel veel boeken verschijnen op het moment over de kracht van het moment. Ja. En de momenten. Ja. Dus het gaat echt van het kiezen van je momenten. En daar, wat dat betreft, zie je dat oude denken vaak nog fout gaan. Want ik kom soms ook in organisaties en dan zeg je, nou, je zou daaraan kunnen denken. Dan zeggen ze, dat hebben we al gedaan. Ja, dat zegt niks dat je het al gedaan hebt. Dat maakt niet zoveel uit of je het al eerder hebt gedaan. Dat maakt niet zoveel uit. Je moet het juiste moment vinden. Ja. En het gaat geen eens meer zozeer om de product market fit, zoals altijd werd gezegd. Ja. Maar het gaat om de, het moment fit. Je moet je moment pakken. Je moet je juiste golf pakken, net zoals surfers. Ja. Die liggen soms tijden te wachten. Ineens pakken ze die golf. Ja. En als ze fout is, nou jammer dan. En dan pakken ze, beginnen ze de volgende, beginnen ze weer te zoeken. Dus dan moet je steeds naar gaan zoeken. Het vraagt ook wel wat van leiders of managers of bestuurders van organisaties, dat die ook wel openstaan en ook wel zien dat dat nodig is. Dus een andere vorm van leiding geven, omdat je op het beheersen zit of op het controleren zit of op het lange termijn. Ja. Die lange termijn is dus niet meer zo lange termijn. Nee, en dat is ook wel interessant dat de eerste boeken over leiderschap eigenlijk in de nieuwe zin, persoonlijk leiderschap en dat meer energieke leiderschap, dat is Stephen Covey met zijn 7 kwaliteiten. Dat verscheen in de jaren 90. Dus dat was eigenlijk een weerspiegeling van die wereld die vloeibaar ging worden. Ja. En in die nieuwe vloeibare wereld was het management. Kijk, managers, management, het woord, dat komt van manage. Dat zijn paardenmanners. En als je de E en de A omdraait, dan kom je bij huishouden terecht. Dat is menage. Ja. Dat is een combinatie van paardenmanners en huishouders. Dus een manager, die wil de boel op orde houden. Ja. Dat is gewoon zijn streven. En die wil vinken. Ja. Dus dat is ook zijn doel. Dus daar zal ook altijd behoefte aan zijn. Hè? Want bij alle vloeibaarheid zijn er altijd al vaste elementen. Er zijn regels. Er zijn altijd vast. Dus al die boeken die zeggen, de managers verdwijnen, allemaal flauwkul. Als het een zootje gaat worden, dan gaat je niet veel lukken. Ook in Dat is wel leuk. Je zegt dus binnen die Volvo Ocean Race of binnen dat vaartmaken zul je nog steeds wel dingen moeten kunnen checken, verantwoording kunnen afleggen, transparantie nastreven. Dat zal niet direct verdwijnen. Dat zal niet verdwijnen. Dat is één grote illusie die we vaak hebben met die rijtjes van we gaan van oud naar nieuw. En dan zie je allemaal oud staan. En dat was dan management, we gaan naar nieuw. Dat is dan leiderschap en dat is dan flexibiliteit. Ja, ik denk aan Mahula. Ja. Was het maar zo makkelijk. Ja. Dat heb ik ook erg tegen die transformatieverhalen van Rotman en consorten. Ja. Het kantelpunt en zoiets dergelijks. Nee, wat het is, het wordt complexer. Alsmaar, je moet het ene kunnen, maar het andere moet je er nog bij kunnen. Het is en-en. Het is en-en. En dat of-of, dat suggereert zo'n kantelpunt, suggereert dat we naar een totaal nieuwe wereld, dan klapt het om. En dan zijn we ineens in een nieuwe wereld gekomen. En dat zijn een beetje Alice in Wonderland verhalen. Ja, precies. Er is niet een soort doorgang, een mythische deur die open gaat. Nee. Er zijn wel een toename van complexiteit, het en-en, een bekwaamheidstoename, waarin je meerdere dingen moet kunnen. Ja. En waarin je dus die beweging moet kunnen opzoeken en die golven moet kunnen pakken. En daar komt dat leiderschap. Hè? Want leiderschap, het begrip, dat komt van litan, dat betekent op kop gaan, dat is oud-Engels. En dat is iets heel anders dan de boel op orde zetten, wat de managers doen. Dat is op kop gaan bij onvoorspelbare gebeurtenissen. Dat betekent goed om te gaan met je angst, mensen mee kunnen nemen, inspireren en al dat soort elementen. Ja. En de hele fascinatie voor leiderschap, die berust op het feit dat die omgeving veranderd is. Dat beseffen we vaak niet, van vaak wordt leiderschap gezien als een vorm van leiding geven. En dus leiderschap, dat is iets voor de baas. Dat zie je in de leadership development programma's, weet je. Daar zitten dan bazen en dat managers. Zie je ook in de literatuur. Ja. En jij zegt dus dat is niet zo. Je kan er nog breder naar kijken. Je moet er breder naar kijken. Dus iedereen die op kop kan gaan, maar dat kan tegenwoordig ook. Wat dat betreft de keukenjuffrouw zijn, als die een lumineus idee hebt. Ja. Vaak zie je dat de leidinggevende, nou denk aan die kapitein van dat Italiaanse schip, wat tegen de rots opging. Ja. Die was als eerste was hij eraf. Ja. En de rest moest toen vervolgens het leiderschap tonen om wat te laten gebeuren. En het mooiste in de films, weet je, daar smullen we ook van. Dat zijn vaak niet de leidinggevenden die daar de heldenrol vullen. Dat is iemand die ineens de accidental hero. Ja. He, die ineens wat vraagt dat van je? Want dat op kop gaan, als je bijvoorbeeld in een school wil
in het mbo-onderwijs, kwalificatiedossiers of keuzedelen lopen niet goed. Er zijn mensen die hebben daar ideeën over, maar er zijn natuurlijk risico's. Als je dat gaat vernieuwen, dan kan het zijn dat opdrachtgevers dat ingewikkeld vinden. Dus die angst is best wel een reëel thema. Hè? Dat speelt... Ja, twee dingen eigenlijk. Angst en automatisme. Angst en automatisme. Dat zijn de twee basale drijfveren die je eigenlijk het veranderen tegenhouden. Ja. Daarvoor zijn ze ook bedoeld. Ja. Automatisme zijn bedoeld als een soort energiebesparingsmechanisme. Ja. Blijf gewoon doen wat je altijd deed. Ja, dat gaat het goed. Het gaat dan goed. Het kost zo min mogelijk energie. Dat is wat we zien met dieren ook. Hè. Die gaan het liefst slapen en rusten. En die komen pas in actie als er angst is, als ze in gevaar zijn. Ja. En angst is ook een heel primair mechanisme. Ja. Dus als je dat vermogen hebt om dat wat dat betreft tijdelijk uit te schakelen en over te gaan naar een mechanisme wat eigenlijk je veel meer in een zoekrichting zet. Nou, het wordt tegenwoordig ook wel zoeksysteem genoemd. Dus wat dat betreft op zoek gaan naar, dat hebben we ook nog zo'n mechanisme. Ik zelf noem het altijd de groene knop. Het automatisme noem ik de blauwe knop en het angstmechanisme de rode knop. En de groene knop staat voor enthousiasme, zelfvertrouwen, gevoel van autonomie, ook een gevoel van rebelsheid. Ik wil dingen anders doen. Ja, dat durven. Een natuurlijke behoefte van mensen. Dat is een natuurlijke behoefte, maar bij kinderen zie je die. Hè? De behoefte om te ontdekken, te zoeken, die zie je bij kinderen. En trouwens die andere behoefte, de andere ook. Hè? Dus een kind lacht en dan wordt die behoefte, of die huilt. Nou, dan is de angst en angst en pijn. Kinderen gedijen natuurlijk ook bij een bepaalde vorm van regelmaat. Daar heb je het al. En die regelmaat wordt dan langzamerhand opgevoerd. Ja, en op een gegeven moment, en dat zie je in dat soort scriptures en onderwijs, dat is zo dicht geregeld en dat is zo blauwe knop geworden. Mensen kunnen daar nauwelijks meer iets anders mee voorstellen. Dus ze kunnen wel voelen of een idee hebben dat het nodig is om te veranderen. Een idee, bijvoorbeeld van het kwalificatiedossier, dat zou echt anders moeten. We zouden met meer dat moeten doen met bedrijven samen, et cetera, et cetera. Maar ze weten eigenlijk niet wat ze moeten doen. Nee, hoe ze moeten omgaan met dat angstgevoel en dat patroon wat zo... En dan zijn er enkele die dat wel hebben. Ja. En sommigen hebben dat van nature. Ja. Sommigen hebben dat doordat ze de geschiedenis in zijn gedoken. Dat ze dachten, waar komt eigenlijk dat systeem vandaan? En zijn dan achtergekomen dat het van een Duitse keizer was die dat wel handig vond om mensen te disciplineren. Ja. Die dat allemaal bedacht had, inclusief bellen. En weet ik wat allemaal, tijdrozen. Dat komt van dit. Goh, dat was het dus niet altijd. Ja. Nou, een soort realisatie. Dus dat ga je naar het verleden. Sommigen doen het naar de toekomst. What if? Zou het niet anders kunnen? Dus die hebben visionaire denkbeelden. Maar hoe dan ook, ergens bij enkelingen is die groene knop geactiveerd. Ja. En dat is wel interessant. Van vroeger werd eigenlijk van enkelingen altijd gezegd, die filteren we eruit. Veel in statistisch onderzoek gedaan in het verleden. En dan had je altijd zo'n prachtige curves, weet je, met allemaal dots. En er zaten altijd een paar punten. Outliers. Ja, de bovenkant, de outliers. Ja, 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 ja. De boven- en de onderkant. Ja, die werden dan uitgevist, weet je. Van die verstoorden het patroon. Dat is waar, ja. Dat deed je ook echt met statistiek. Ja, die moeten we niet hebben. Die moeten we niet hebben. Jij zegt eigenlijk... Die zijn het. En dat is het mooie van deze tijd. In zo'n golftijd moet je het daarvan hebben. Ja, ja, ja. En ik zeg ook altijd, er hoeft er maar één te zijn. Hè? Alle religies zijn met één begonnen. Ja. En later zijn miljarden mensen hebben zich achter de ideeën gezet. Je hebt één goed idee, één iemand nodig die zegt, ik wil dit anders, ik ga het uitproberen. Kan je misschien, ik weet niet of ik een te groot thema behaal, maar ik ben er wel heel benieuwd naar. Jij bent ook wel echt bezig met energie. Je doet er ook wel onderzoek naar, naar die energiemeter. Heel boeiend hoe je dat dan zo, dat data uit probeert te halen. Hoe is energie gekoppeld aan dat idee van vaart maken in een organisatie? Nou, traditioneel ben ik ben socioloog. En ik was altijd geïnteresseerd in de vraag, hoe kan je gedrag vertalen in prestaties? Ja. Dat was eigenlijk mijn ding. Ja. En die twee samen. Ja. Dus dat je als socioloog met gedrag bezig hield, dat was niet zo vreemd. Maar in de jaren 70 om je met prestaties bezig te houden, was een vieze woord. Dat was echt, dat was besmet, dat deed je niet. Maar ik vond het interessant, waarom loopt de ene sneller en houdt het langer vol en dat soort zaken. En wat zit daarachter? Ja. En pas later ben ik gaan realiseren, er zit een factor voor, dat is de factor energie. Welke energie hebben mensen eigenlijk en over welke energie beschikken ze dan? En dan wordt de vraag interessant van, ja, wat is dan energie? Dat heeft me wat dat betreft een flinke zoektocht gekost. Die ook wel interessant is, want je komt wat dat betreft... Nou, sommige mensen zeiden energie, dan moet je bij de Chinezen zijn. Dus ik heb me verdiept in de Chinezen. Hoe kijken die daarnaar? Nou, voor hun is energie is eigenlijk een soort levenskracht. Dat is een soort basale kracht. Dus die zien alles in teken van energie en energievelden. Banen en velden. Ja, banen en velden en alles is bezield. Dat is ook een mannelijke yin-yang. Het is ook een evenwicht. Hè? De een is meer de krachtdadige en de ander is meer de nemende vorm. Het grappige is, we hoeven niet bij de Chinezen te hebben, de Grieken zeiden eigenlijk min of meer hetzelfde.
Aristoteles, ja. Maar daar weet jij meer van. Die had het ook over bezielde objecten. Ja. Weet je, een steen valt naar beneden omdat de steen de energie heeft om naar beneden te vallen. Weet je? Want die behoort daar bij de aarde. Die had ook wel een zekere vorm van balans was daar al. Plato had het ook met zijn twee wagenmenners. Ja. Hè, wat dat betreft ook het ene dat meer het wispelturige paard en het andere meer het paard wat naar de goede dingen wil doen. Ja, dus al die ideeën zaten er al in. Ja. Dus wat dat betreft, dus via de Chinezen ben ik toen bij de Grieken terechtgekomen. Toen ben ik terechtgekomen bij het christendom. Want dat is wel interessant, dan verdwijnt energie als thema. Ja. Dat verdwijnt eigenlijk uit het vocabulaire. Dan is er eigenlijk maar één energiebron en dat is God. Ja. Hè, die geeft de energie en alleen maar door een verhouding met God te hebben kun je met die energie in aanraking komen. Maar eigenlijk energie werd gezien als iets duivels. Dat is wel interessant. Dus dat was een soort, dus al het lichamelijke, al het fysieke, dat was iets duivels. Er werd wel een zekere uitzondering gemaakt voor werken. Hè, want dat was, aan de ene kant was het een straf hè, van het eten van de boom van de kennis. Ja. Maar anderzijds was het ook wel een soort toch goddelijk gebod om te werken. Het zweet is aanschijns. Dat was het, maar het werd wel echt begrensd. Er waren veel feestdagen, zeker in de katholieke kerk. Er waren veel feestdagen, want je moet niet te veel werken. Hè? Dus wat dat betreft. Maar energie, dat was in dat christendom was niet te bepalen. En dat komt pas in de 16e eeuw bij de Renaissance, komt de aandacht voor energie weer terug, maar dan in de natuurwetenschappelijke zin. Dus, en dan gaan we het hebben over krachten en ook weer velden, magnetische velden. Magnetisme wordt dan erg interessant. En dat denken wordt dan ook eigenlijk op mensen van toepassing verklaard. En Goethe die heeft heel veel gepraat over de aantrekkingskracht tussen geliefden en al dat soort zaken. Ja. En dat is bijna een soort magnetisme. Ja. Dat is natuurwetenschappelijk. Ja. En pas in de loop van deze eeuw komt dan weer een gedachte terug van, hey, zou energie ook niet iets kunnen zijn van ons brein? In onszelf. Wat onszelf bepaalt. Nou, en dat heb ik eigenlijk als uitgangspunt genomen van het denken over energie. Het is wel interessant dat laatst was ik een luisterboek aan het luisteren over filosofie. En er was een filosoof die zei, je moet eigenlijk de filosofie van een tijd altijd relateren aan de wetenschap uit die tijd. Ja. Dus de wetenschap is vaak een voorloper van hoe we ook wat voor soort vragen we gaan stellen aan onszelf. Ja. En er is nu natuurlijk ook een sterke zoektocht naar wat is ons bewustzijn, de invloed van ons brein, ons individu, het moment, wel of niet. Maar ook de kosmos en de relaties tussen elementen. Ja. Ja. Dat zou misschien ook wel, moet ik even aan denken. Dat is een mooie. Hoe zou jij dan energie zien? Ik zie het in relatie dus met die energie-gedrag-prestaties. En ik heb het als werkdefinitie hanteer ik al, dat energie is de kracht waarmee je jezelf en anderen in beweging brengt. Dat is die gedragscomponent. Ja. Ja. Om gewenste prestaties te realiseren. Ja. En dat laatste is wel belangrijk. Dus energie on its own vind ik niet erg interessant. Dus ik ben geen energie-evangelist. Nee. Die zegt, moet even energie-evangelie prediken. Ja, dat is leuk. Je maakt het wel praktisch. Het gaat om iets. Het gaat om iets. Met anderen iets maken, met anderen iets realiseren. Dus het is ook niet goed of slecht. Want er wordt vaak gevraagd, weet je, heb ik genoeg energie? Is dat goed, een uitkomst van energie, van zo'n meting bijvoorbeeld? Is dat goed of slecht? Dat hangt er vanaf wat je wil presteren in het leven. Ja. Als jij weinig wil, dan kan je het waarschijnlijk volstaan met weinig energie. Als je daarentegen veel wil, en door de context waarin we leven, waar ik hiervoor wat over zei, die golvende context, is het prestatieniveau, dat gaat steeds verder omhoog. De omstandigheden worden zwaarder. Dus we hebben bergen energie nodig. We zeggen ook dat we dat willen, maar we weten eigenlijk niet zo goed waar we het vandaan halen. Nee. Met als gevolg dat 30-40% van in ieder geval werkend Nederland in de stress en zelfs richting burn-out aan het gaan is. Dus we gaan er niet goed mee om. Nee, want dat zie je ook wel. Dat zie je niet alleen bij mensen die werken, maar ook wel jongeren. Dat lees je ook wel in de kranten. Je hebt bij de NRC zo'n bijlage van wat kinderen in het weekend doen. En dan merk je ook wel dat, gelukkig zijn heel veel gelukkige kinderen, maar er zijn ook wel kinderen die voelen dat die prestatiedruk op die school hoog is. Dat ze veel moeten doen. Ja, ja. Dus blijkbaar zijn we wel aan het zoeken naar balans. Naar beweging. Ja, die prestatiedruk is één. Daar zit ook bij de jongeren nog een gigantische factor bij. Het gebrek aan zelfdiscipline. Wat in feite niet is aangeleerd op de een of andere manier. En wat ook doorkruist wordt door alle technologische ontwikkelingen. Dus de aandachtspannen die zo kort is geworden door de hoeveelheid prikkels die er zijn. Dus het heeft niet alleen met prestaties te maken. Gewoon, je zegt ook discipline. Er is zoveel komt er binnen. Ja. En eigenlijk zou leren kiezen. En je kunnen concentreren, ook een verdieping. Ja. Dat zou wat dan een heel belangrijk onderwijsvak moeten zijn.
Maar ja, vaak gaan we daar ook in het onderwijs, gaan we juist mee in die lage concentratiespannes. Ja. Dat is echt, moet leuk zijn. Ja. En de leukste leren zijn, dat zijn die YouTube leren. Ja. Die er een soort feest van maken en het alleen maar inspirerend en nog leuker maken. Ja, treurig is natuurlijk dat heel veel kinderen dat zien en ook denken dat dat zo de realiteit is. En dat is het dan. En dat is het dus niet. Nee. Maar dat is het dus, nee. Ze denken dus van wel. En wat je natuurlijk ook ziet in scholen is dat het heel druk is in klas. Er stond gisteren weer een uitgebreid onderzoek over in de krant. Dat de prikkels in klassen gewoon heel hoog zijn. Er is weinig stilte. Ja. Niet dat het nou allemaal stil moet zijn. School zou een hele fijne plek moeten zijn waar ook lawaai wordt gemaakt. Maar een beetje leren je... De balans. Ja, van 1 minuut naar 2 minuten, 3 minuten. Maar goed, we hebben het niet helemaal alleen over school natuurlijk, maar ook over dat vaart maken. En dus de relatie met energie. Als je nou als organisatie met dat vaart maken aan de slag wil, waar moet je beginnen? Zegt al iets over dat leiderschap. Van hoe kijk je dan naar bedrijven die zeggen, ja, we willen ook meer mee met die golf, we willen ook meer vernieuwen. Ja, nou, het begint in ieder geval niet met een, zo traditioneel begint, met een plan. Ja. Dan gaan we eerst analyses doen, rationele analyse, gaan we een plan maken en dan gaan we een plan uitwerken en dan gaan we zelfs een programma van maken. En ik weet allemaal, niet doen. Jij zegt, dat moet je niet doen. Begin niet met de ratio, begin met je emoties. Begin je eerst af te vragen. Dat zou je toch bijna niet. Dus jij zegt begin met je emoties. Dat vind ik wel heel leuk. Ja, begin met je emoties. Ja. Net ook al aangegeven, niet alle emoties zijn even bruikbaar. Want als er angstemoties zijn, moet je die zien uit te schakelen. Ja. Ook zo'n automatische piloot die zegt, nou, we geloven het wel, jongens, en het komt wel. En het is toch eigenlijk goed zoals het is. Moet je ook. Maar die positieve emoties, daar begint het mee. Het begint dus met positieve emoties. Dus van passie, nieuwsgierigheid. Wil je wat? Iets enthousiasme. Willen. Maar het gaat ook nog wat dieper. Heb je ook een soort bazaal vermogen, een bazaal zelfvertrouwen, dat je een geloof in jezelf hebt dat je het wel zou kunnen. Ja. En heb je ook een gevoel van zelfstandigheid, autonomie. Ik wil ook zeggen, gaat de hele hups, die gaat naar rechts. Ik vind het leuk om het pad naar links te gaan. Ja, durf je dat ook te zeggen? Durf je dat? Dus daar, het begint met energie en het begint vervolgens niet, het begint met je eigen energie, maar vervolgens ook te kijken, zijn er nog meer van dat soort eigenlijk positieve gekkies in mijn omgeving, die dat ook denken. En waar zitten ze dan? Ja. En dat is heel lastig, van alles eigenlijk in ons brein en alles ook in ons management zegt, nou, je moet gericht zijn op problemen en op dingen die fout gaan en dan moeten brandjes geblust worden. Of ik analyseer het probleem en jij mag het oplossen. En ik ga van voren, gaat dat brein al een hele berg opwerpen. Ja, maar Jan, Piet, Klaas, Gees, die willen het allemaal niet, weet je, van die zijn tegen en die willen nooit wat, het is nooit gelukt en zoiets dergelijks. Nou, die berg, daar moet je eerst overheen. Dus dat is een belangrijk punt. Het begint niet met een plan, maar het begint bij de energie en het, beter gezegd nog bij positieve energie. En bij willen. En hoeveel mensen, het lijkt semantisch, maar hoeveel mensen het voortdurend hebben over moeten. En dat liefst in de vorm van er moet hier veranderd worden. Ik zie zoveel CEO's zeggen, er moet hier een verandering plaatsvinden. Dat is de eerste zin. Nou, dan ben je eigenlijk, en dat is onderzocht, hè, het verschil tussen willen, dat iemand zegt ik wil of wij willen en er moet. Daar zit ongeveer 25% energieverschil zit daarin. He, dus ja, er moet. Ja, dat klinkt eigenlijk zoiets van, dat is aan, het is afstandelijk. Er moet, nou, het zal er komen. En het moet, weet je. Nou, alles wat moet, dat vinden we niet leuk. Dus wil je het? Ja, begin met iets willen. Begin met iets willen. Nou, twee, begin met iets concreets te willen. En dat is wat dat betreft ook een ramp. We praten heel veel in containertermen, waarvan dan iedereen denkt, waarvan bestuurders, die vinden het vaak makkelijk, van het klinkt mooi. Ja. Maar niemand weet waar het over gaat. Nee. We willen ondernemend, professioneel en integer zijn. Nou, elk van deze drie woorden, daar zitten op zijn minst zitten er al 1000 gedragscomponenten aan vast. Het begrip ondernemend, dat is, gaat alle kanten mee. Ja. Dat betekent een ondernemer, moet ik risico's nemen? Moet ik allemaal sociale netwerk hebben? Moet ik veel verkopen? Nou, bedrijf beginnen, door. Ja, dat is het, weet je. Dat is het gaat over iets concreets, iets wat je gewoon kunt zien, kunt vasthouden. Maak het concreet en maak het beeldend. Ook die stippen aan de horizon, forget about it, weet je. Onze hersenen zijn niet gemaakt om te werken met stippen aan de horizon. Dan zegt de hersen meteen, laat me zitten die stip, want dat is niet interessant. Nee, wat interessant is wat er in het hier nu plaatsvindt. Ja. En dat zie je eigenlijk snel veranderende organisaties heel knap doen. Tuurlijk moet je een toekomstbeeld hebben. En tuurlijk moet er zoiets zijn als een stip, maar je moet hem niet aan de horizon houden. De kunst is juist dat je die stip visueel of gevisualiseerd naar voren haalt en eigenlijk het hier stelt. Dus je zegt, hoe zou die toekomstige school er nou uitzien? Nou, wat betekent dat voor de klas die ik nu heb? Ja. Wat gaan we dan anders doen? Ja. Nou, hoe kom ik die klas binnen? Hoe zitten we daar? Wat zeggen we dan? Wat doen we? Wat voelen we? Ja. Hoe verloopt eigenlijk wat die Musk ook doet. Ja. Ja. We moeten toe naar een andere vorm van vervoer met deze auto. Ja. Ik heb hem alvast even neergezet. En ik heb hem alvast hier. Ga maar proberen. Ik bedoel, met alle problemen die er na de logistieke nachtmerrie die erna had. Maar hij doet het wel. Ja. En ja. Dus jij zegt, daarmee krijg je eigenlijk na het willen
ook echt beweging die groter wordt en die impact gaat maken. Daarmee gaan mensen ook zien van hoe ziet het er dan precies uit? Ja. Dan wordt het, dan komt het ineens dichtbij. Ja. Dan gaan ze nou eens ook meedenken, maar joh, wacht eens, het zou ook nog zus kunnen, het zou ook nog zo kunnen. Dan ontstaan er ook wel conflicten. Die zijn eigenlijk alleen maar goed. Tenminste conflicten, spanningen ontstaan er. Ja. Want mensen zeggen, ja, maar ik dacht dat het heel anders zou gaan. Ja, mijn baan is er straks niet meer met jouw idee. Dit en dat en zus en zo. Ja, maar ja. Nou, allemaal overwegingen. Waar die mensen, moet je meenemen. Die moet je meenemen. Zeg conflicten erin. Ja, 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 in ieder geval de spanningen. Terwijl ik was recent nog bij een organisatie geweest die zei, ja, we hebben nu een stip op de horizon gemaakt, strategie naar het hele rattenplan. Ja. We willen nu niet een sessie hebben waarin we al het gedoe op tafel krijgen. Ja. Want ja, dat willen we nu niet, want we zijn juist zo goed bezig. Ja, ja, zegt, ja. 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 Nou ja, dat betekent vaak een klein clubje is goed bezig. Weet je, dat is het. En iemand weet blijkbaar wat die stip inhoudt. Ja. En de rest die heeft volgzaam heeft ingestemd. Dus zit waarschijnlijk op zijn blauwe knop. Die denkt van, laat me gaan. Ja. En, dus dat is vaak goed bezig in dat soort contexten. Ja, klein clubje. Is vaak een klein clubje. En de grote motor die niet meteen, wat dat betreft, woest naar voren is gestormd. Of meteen in de weerstand. Nee, vaak abstract, dus niet concreet. Het is zo abstract dat iedereen er wel mee eens is. Ja, ja. En gaandeweg de rit verzandt het dan, weet je, want niemand weet precies. Maar maak het visueel, maak het aantrekkelijk en laat je ook niet te veel leiden door de groep die wat dat betreft op dat moment nog niks vindt. Want dat kan, weet je, een hele hoop mensen vinden een hoop dingen niks en misschien zeggen, blijft dat. Mensen die geen mening hebben of zeggen, nou ja, ik weet het nog even niet. Nou, ik weet het. Laat die gewoon, er is genoeg werk te doen. Ik heb al gezegd, je hebt leiderschap en dit veranderen is echt leiderschap. Ja. Dan ga je dingen voor de eerste keer doen, want is elke verandering is de eerste dag, is de eerste keer. En je hebt management, dat is gewoon de dingen doen, een beetje de boel op orde houden. Nou, laat mensen die de managerial taken doen, gewoon de running business, weet je. Jij zegt, laat ze het lekker doen. Laat ze dat lekker doen. Het spannende is natuurlijk wel dat ze elkaar soms een beetje de maat kunnen gaan nemen. Dat de een dan zegt van, ja, dat is allemaal wel leuk, al die nieuwe ideeën. Maar dan moet je goed weten te managen, dat je niet een soort primaat krijgt en wij doen eigenlijk het betere. Nee, running business, dat is ook belangrijk. Primair proces en tijdens de verkoop gaat het, of tijdens de verbouwing gaat de verkoop gewoon door. Ja. Dus dat moeten ook mensen moeten er verkopen en dan moeten mensen moeten voor de klas staan terwijl je bezig bent met het ontwikkelen van je nieuwe systeem. Ja. En het is ook niet zo, maar ja, dat zijn twee activiteiten die best wel parallel kunnen verlopen. En het is en mensen die dat prettiger vinden, nou geef ze die keuze. Ja. Op een gegeven moment is het natuurlijk wel zo, je kunt niet bezig blijven met het op de oude weg doorgaan. Dus er komt wel een moment en zeg, nou jongens, nu doe je mee met het nieuwe. Het wordt lastig. En hoe vind je ze nou, die mensen, die koplopers of die beetje die gekkies, zoals jij het even noemt. Ja. Als je nou als leider in een organisatie zit en zegt, ja, ik wil die vernieuwing, waar moet je nou gaan zoeken? Nou, één is, treed naar buiten met je ideeën. Weet je, dus dat is einde, dus dan komen ze wel op je af. Hè? Ja. Dus wat dat betreft, dat is een beetje het. Ga vragen stellen. Nou, ga vragen stellen. Kom bij jou in een blog, weet je, of in een podcast. Ja. Dus vertel je verhaal, ontwikkel een verhaal, schrijf eens wat. Vertel eens wat, zeg eens wat anders. Moet wel zichtbaar zijn in die organisatie. Wees zichtbaar. Met je vraag. Dat is het, dat is één. Hè? Maar je kan ook de detective aanpak doen, ga ze zoeken. Ga op zoek naar, weet je, waar zitten ze? Dan doe je het meer op stil en achter de niet iedereen is zo extravert en die heeft die moed meteen om gewoon, of de grote mond om meteen naar buiten te treden. Nee, gaan ze zoeken. Ja. En ga eens met een paar mensen praten en heb het er eens over en sluit eens een stiekem verbondje. Hè, dat je zegt in het begin van, wij zijn... geheim overlegje. Ja, Sjors en de Rebellenclub. Dat is een beetje zo'n een aantrekkelijke beweging proberen te creëren van een aantal gelijkgestemden. Die kan je doen door vragen te stellen, door op zoek te gaan, de detective uit te hangen, door zichtbaar te worden en gewoon eens te vragen van, hoe kijk je naar dit vraagstuk? Hoe zou jij het aanpakken? Ja, hoe zou jij dat... Een beetje beweging ben je aan het beweging. Dus een klein golfje ben je nou aan het maken. Ja, dat is het. En zoek ook inspirerende voorbeelden op. Hè. En ook liefst buiten je sector. Dat is ook weer het interessante van dat soort mensen als Elon Musk. Ja. Nou ja, weet je, die interesseert het niks in welke sector die zit. Nee. Dus die gooit ook alles door elkaar. Die is bezig met auto's, die is bezig met, met de tunnels graven, die is bezig met vlammenwerpers, die is bezig met ruimtevaart. En koppelt het op een vrolijke manier aan elkaar. Ja. Want daaronder gaat het allemaal. Ik wil die wereld verbeteren. Ja. Dat is zijn uitgangspunt. Dus jij zegt van, dat kan je heel groot zien als Musk. Hè?
verschillende dingen doen. Maar je zegt in een organisatie kan je ook verschillende perspectieven benutten. Je kan naar buiten gaan, je kan met je partner praten, je kan met je klant praten, je kan met je buren praten die op het fabrieksterrein zitten. Ja, dat helpt. En je kan ervan leren, maar je leert er alleen maar van als je die groene knop, ik zou zeggen, die zoekknop, als je die aanzet. Moet je wel aanzetten. Want als die andere knop aanblijft, die gaat je voortdurend voeden met allerlei dingen. Hé, wij zijn van deze sector, maar daar gebeurt dat niet zo, weet je. En wij zijn heel bijzonder. Ja, Amahoula heel bijzonder, weet je. Het gaat gewoon om heel basale menselijke processen in elke sector. En in elke sector hoor ik hoe bijzonder ze zijn. Ja. Dan denk ik, maar dat klopt helemaal. Wat je zegt, dat vinden ze ook natuurlijk ook. Als je van je vak houdt, als je dingen doet die leuk, dan vind je jezelf. Ik vind mijzelf ook bijzonder. Maar iemand anders zou misschien zeggen, hij maakt podcasts. En er zijn wel duizenden mensen die podcasts maken. Ja. Omdat je het leuk vindt. Ja. Maar je zegt eigenlijk, je moet wel erop uit. Je moet naar buiten gaan, met anderen gaan praten. Je moet gaan kijken, wat is nou mijn vak? Is dat de functieomschrijving? Is dat alles wat erop en eromheen zit? Is dat mijn vak? Nou, vaak niet. Nee. Je hebt een rol. En dan vind ik dat rolmodel vaak veel interessanter. Je vervult een bepaalde rol. En wat is die rol dan? En kan je die rol ook anders invullen? En vullen mensen in andere sectoren diezelfde rol op een andere manier in? Ja. Dus je kan als, als teamleider van een gemeentelijke instelling denken, ik ben manager van een team van ontwerpers. Ik kan ook zeggen, ik ben aanjager van een vernieuwing. Ja. Ik moet juist die stad in. Ja. Ik moet praten met ondernemers. En ik moet mijn collega's uitnodigen om over nieuwe rotondes na te denken. Ja. Over nieuwe vervoerssystemen na te denken. Inderdaad. En dan kan je beter gaan, dan kan je gaan beter gaan kijken bij, als dat je rol is van aanjager, hoe doen start-ups dat nou? Hoe doen dat soort mensen dat nou? Hoe werkt dat? Ja, leuk, jij trekt echt een soort netwerkperspectief op dat veranderen en dat innoveren. Je legt eigenlijk linkjes. In die zin echt een socioloog. Die daar ook naar netwerken kijkt. Ja, ja. En als ik kom ook wel organisaties tegen die zeggen, mijn mensen hebben dit nou helemaal niet. Die kunnen dit niet. Ja. Kan je het nou niet, kan je het nou leren? Kan je het ontwikkelen? Ja. Maar het eerste, dat is nog even paniekcomité. Hadden we zoiets van positieve energie. Ja. Ga daar bij elkaar zitten. Ja. Ga niet gelijk de mensen bij zitten. Die, en positief betekent niet alleen maar het goed vinden. Positief kan ook betekenen gedoe veroorzaken. Ja. Kritisch is ook positief. Ja. Maar dan radicaal openhartig. Ja. Dus want dan moet je zeggen, goed nieuws show of zo. Het is geen goed nieuws show. Positiviteit wordt zo ook wel eens gezien. Hè? Ja. We hebben ze lekker met elkaar. Dat moet edgy zijn. Ja. Dat moeten spanningen zijn. Tweede, maak het heel concreet. Ja. Hè? Dus want dan maak het klein. En zorg dat het ook gelijk je gaat, dat je onder kan dompelen in die toekomstige wereld die je wilt bereiken. Nou, het leuke van ons mensen, wij kunnen dingen fantaseren, we kunnen dingen verbeelden. Maak er ook 100% gebruik van. Ja. Ga niet bloedeloze strategiedocumenten zitten maken, waarin 6 pijlers en 7 niveaus en ik weet het allemaal niet onderscheiden zijn, waar je weinig mee kan. 3, ga zo snel mogelijk doen. Dus dat is wat dat betreft. En daar zit het moment dat je mensen mee kan nemen. Ja. Ga zo snel mogelijk doen. En doe dat dan niet in de vorm van een projectgroep, waarvan niemand eigenlijk weet in de organisatie waar ze nou mee bezig zijn. Nee. Dat wordt er vaak. Dan een projectgroep die zijn 6 maanden. En dan komt een klankbordgroep en ik weet het al met dat soort dingen. Nee, gewoon een groep van mensen die bevlogen zijn en die iets concreets gaat uitwerken. Ja. Nou, daar komt eigenlijk. Daar zit ook leren in. Hè? Daar zit. En dat is eigenlijk, dat is experimenteren, dat is leren, realiseren. Dat zijn eigenlijk de 3 belangrijkste elementen. Ja. En laat dat plaatsvinden in de vorm van een glazen huis, denk ik altijd. Dus, en dat bedoel je mee transparant? Of transparant. Is het zichtbaar? Maak het zichtbaar. Ja, ja, ja. En maak ook bondjes, maak ook verbindingen met de rest van de organisatie die bezig is met running business. Ja. Laat ze van tijd die mensen bezig zijn met running business ook eens bepalen. Laat ze maar inbellen of laat ze langskomen om te bepalen of wat dat groepje gedaan heeft, of dat wel deugt. Ik denk ook wel eens dat punt van zichtbaar, van de verandering zichtbaar maken, dat er posters hangen, dat er dingen gebeuren, dat je in die organisatie voelt, er is iemand bezig met iets. Ja, ja. Dat gewoon werkt. Ja, en met een regelmatige cadans, 2 weken, 3 weken, van mij per de maand of nog korter, breng tastbare productjes naar voren. Ja. Kleine dingetjes waar mensen iets hebben. Tussenfases, suikers, prototypes. Prototypes. Oh, is dat iets waar jullie mee bezig zijn? Want dan denken mensen, we moesten ondernemend zijn. Ik had een organisatie die waren al 3 jaar bezig ondernemend te worden. Dat was er niet gelukt. Ze hadden alles geprobeerd. Leertrajecten, ik weet het allemaal niet. Was niet gelukt. En toen zijn we met zo'n traject begonnen. Eerst, wie wil er überhaupt ondernemend zijn? Wie durft dat aan? Ja. Nou, dat was een klein groepje. 2, we gaan het heel klein maken. Wat betekent ondernemerschap voor ons? Nou, dat betekent in dit geval 2 dingen. Echt binnen een aantal maanden met commerciële producten de markt op. En 2, een soort local hero worden. Dus eigenlijk in je eigen streek, in je eigen vestiging, een soort kleine held worden, een plaatselijke lokale held. Nou, dat waren de 2 elementen. En dan zijn we daarmee gaan werken. En dat zijn we aan het uitwerken. En om de 2 weken kwam er een concreet product lag er op tafel, waar de rest van de organisatie iets van vond.
Nou, en toen kwam er ineens een hele discussie. En toen kwamen er ineens ook mensen die zeiden, oh, maar is dat ondernemend? Ja. Dat vind ik wel leuk om te doen. Ja. Daar heb ik ook wel een idee. Daar heb ik ook wel een idee. Join the party. Kom eigenlijk meedoen. Het paradoxale eraan is dat het eigenlijk simpel, het is eigenlijk simpel wat je moet doen. Alleen het is in een organisatie vaak enorm complex geworden om uit te proberen. Ja. En ja. Eigenlijk is dit een pleidooi om het snel uit te proberen, snel te experimenteren, dingen te maken. Het hoeft niet af te zijn, als wel het moet uitnodigen tot een gesprek, uitnodigen tot dialoog met je klant, met je collega's. Ja, ja. Nee, dat is de crux. En je moet even qua mindset moet je een paar dingen omzetten. Dus we beginnen niet met een plan, maar we beginnen met die positieve emoties. En het andere is, structuur brengen we aan op het einde van het traject. Ja, als het succesvol is geweest, gaan we structuur aanbrengen in de vorm van nieuwe gewoontes. Ja. Terwijl wij vaak beginnen, dat hebben we zo geleerd. En dat hebben we zo geleerd omdat we dachten, een organisatie is een machine. Ja. Dat was in feite dat is het hele beeld van Taylor. De organisatie is een machine waarin mensen geen rol spelen. Nee, ze moeten niks kapot maken, ze moeten ordentelijk werken. Ja, verder moeten ze verder niks doen. En als we een organisatie willen veranderen, dan gaan we gewoon aan die machine sleutelen. Maar het gek is toch wel hierover dat zelfs Mintzberg al wel zei van, ja, die structuur die moet volgend zijn op de strategie. Je zou toch denken dat... Want ik herken veel organisaties die zeggen, nou, we hebben een tussenlaag weggehaald of we hebben een nieuwe stafdienst toegevoegd, want we willen wendbaarder zijn of whatever. Ja. Terwijl in alles, in jouw voorbeeld blijkt, maar ook wel uit andere praktijkervaringen, dat het eigenlijk andersom is. Ja, en wat me dwars zit, maar ook wel weer fascineert, is de gigantische standvastigheid toch van dat meer rationele, bureaucratische structuurdenken. Ja, analytische... We weten het wel, weet je, maar toch het... En blijkbaar gaat het toch nog ergens goed. Weet je, nou, maar dat ook weer een voorbeeld. Ik ben nu een boek aan het schrijven over de ontwikkeling van werk. Ik ben wat in dat nieuwe werken gedoken. Van wat een jaar of 10, 5 geleden ineens... Het interessante was dat nieuwe werken was eigenlijk een heel complex idee. Het was heel Nederlands ook, zoals we dat invulden. Ja. Het was een combinatie van nieuwe plekken, werkplekken, flexplekken. Maar ook thuis kunnen werken, van technologie, maar ook van cultuurverandering. Ja. En wat gebeurd is hiermee, dat hele denken, dat is gekaapt eigenlijk door facilitair management en IT. En dat is een soort, gewoon een goedkope bezuinigingsoperatie geworden. Ja. Waarbij we van aparte kamers konden we flexplekkamers maken. Ja. Met als gevolg dat we nu daar met de penarie zitten. Dat niemand meer ongestoord kan werken en iedereen lastig wordt gevallen. En weet ik veel wat allemaal. Maar die hele cultuurdimensie, die gedragsdimensie, die is wat dat betreft totaal, er is totaal geen aandacht aan besteed. En dat is toch wel weer interessant, dat iets wat gezegd wordt, wat een integraal perspectief is, dat je zegt, nou, dan pakken we 1 of 2 dingen pakken we eruit. Ja. En dat komt dan helemaal weer, en dat is vertaald in de vorm van een soort rationeel systeem. Analytische stappen. En wat handig is voor de efficiëntie. Ja. En dat is goedkoop. Ja. En dat is makkelijk. En dat is, pleidooi is eigenlijk om andersom te denken. En dat andersom, dat zo moeilijk valt. Ja. En dat vind ik wel weer fascinerend van een aantal van die snel groeiende nieuwe bedrijven. En we hadden het net over Elon Musk, maar ook de Googles en de Airbnbs en weet ik wat allemaal. Dat die in staat zijn om dat tot nu toe in ieder geval vol te houden. Ja. Ook terwijl ze gigantisch groeien, dat die voortdurend naar mechanismen streven. Ja. Hoe kunnen we die menselijkheid en dat gedrag en die cultuur, die aandacht voor energie, voor menselijke energie, hoe kunnen we die vasthouden? Ja. Omdat zij leven in die golvende wereld. Ja, je hebt een ander punt over die grote organisatie Airbnb. Maar ook dat zijn ook wel organisaties die aan de andere kant wel het onderste uit de kan proberen te halen. Bij bijvoorbeeld in Amsterdam, de verhuurders. Dus zij nemen het soms weer en Google met privacywetten. Hoe kijk jij nou naar dat soort meer maatschappelijke of ethische vraagstukken bij dat soort snel groeiende bedrijven? Facebook bijvoorbeeld is heel snel gegroeid. Ja. Is enorm invloedrijk. Ja. Nou, er zijn natuurlijk ook wel wat kritieken op. Ja. Kan dat hand in hand gaan met een moreel besef? Heb je daar ideeën over? Het kan wel. Of is die groei soms zo aantrekkelijk dat je het misschien een beetje uit het oog verliest? Nou, dat is het. Golf hebben ook natuurlijk, ze hebben een potentiële. Positieve kracht. Ze kunnen dingen veranderen, in gang zetten. Die kan ook heel vernietigend zijn. Dat weten we van Rolf. De achterstroom die weer terugtrekt. Als alles terugtrekt of hele landschappen vernietigt. En zo weer dergelijks. Dus denk aan de tsunami's. Dus het kan, en als het te groot wordt, en dat is hier gebeurd in te korte tijd, te groot, wordt dan ook opgeblazen door kapitaalinjecties die erin worden gestopt. Ja, dan zie je op een gegeven moment dat mensen worden op zo'n hoog niveau, eigenlijk zo
op de troon gezet en zo vereerd. Nou, dan zie je dat misgaat. Dus we kunnen zeggen dat een aantal van dat soort bedrijven, die zijn gewoon lichtelijk ontspoord. Die groeien echt zo snel. Ja, denk dan aan de Ubers, denk aan de schandalen rond Facebook, denk aan de schandalen rond Google. En dat heeft ook veel te maken met het feit dat de checks en balances op dat moment niet aanwezig waren of zijn. Dus dat, de verantwoording, de transparantie. En dat er blijkbaar ook geen de verantwoording, maar ook geen cultuur is die een soort natuurlijke rem heeft. Nee. Dat hebben we gelukkig in Nederland wel. Dus dan vind ik de Europese, CQ Nederlandse start-ups veel interessanter. Ja. Dat zie je ook. Maar die, wat dat betreft, die hoeven niet per se meteen megalomane groei te hebben. Nee. Maar die zeggen, nou joh, we willen meer organisch groeien. Ja. En we willen dat meer stapsgewijs doen. En, dus dat, dan wordt het al veel interessanter. Ja, er zit ook wel een sterke aandacht over, op, in ieder geval in Europa, op het vakmanschap. Hè, op het inhoudelijke thema. Ja. In Amerika ook wel natuurlijk, maar is ook wel het idee van ondernemen als geld verdienen, is dan mag je makkelijker over praten. In Amerika, alles moet groot zijn. Hè? Alles is groot daar, dus moet great en groot. En het moet snel, blitz, scaling noemen ze dat, opschalen, blitz, scaling. Nou, dat is daar net toverwoord. Van hoe kan je iets wat eigenlijk virtueel klein is, hoe kan het zo snel mogelijk groot maken? Dat is toch wel opblazen, een beetje een steroids aanpak. Hè, dat is dat. En dat zie je, dat in Europa wordt dat wel anders, Hè, daar hebben we wat dat betreft veel meer nog de checks en balances van overheden die daarbij zijn. Dat past ook wel wat je net zei, over aan de ene kant dat controleren, dat meten en verantwoording afleggen, nou, naar buiten toe, naar binnen toe. En aan de andere kant vernieuwen, ondernemen. En ik herinner me, ik heb ooit een studiereis in Amerika gemaakt waar, dus ik heb een aantal ondernemers gesproken, die waren dan, iemand vertelde hartstikke trots, ik heb 3 bedrijven opgestart, 3 keer failliet gegaan. En ik dacht, wow, best wel heftig. Maar hij was daar heel opgetogen over. Ja. En dat is daar ook wel een beetje de cultuur. Hè? Je probeert wat en als je faalt, dan pak je je spullen bij elkaar en probeer je het nog een keer. Ja, nee, dat is zo. Dus er is geen, het is geen ideale utopia. Nee. Dus het is geen, die golf heeft een andere kant. Zeg maar. Heeft andere kant. Ja. Het heeft maar zo alles in het leven. Ja. En veel energie heeft ook niet altijd een positieve kant. Hè? Van energie, veel energie kan ook gepaard gaan met overspannen zijn, geen aandacht meer voor anderen hebben. Korte termijn gerichtheid, groeien ten koste van alles. Want iedereen moet zijn bek houden en door, go. Ja, dus dat was ook wel mooi dat zowel de Chinezen als de Grieken die zagen dat al. Ja. En er is ergens een soort optimum. Een yin-yang, een balans. De balans. En die hebben we later pas in het begin van de 19e eeuw, waren er psychologische onderzoekers, die deden onderzoek naar ratten. En die vonden eigenlijk dat het prestatieniveau van ratten, dat nam toe, van die ratten gaven ze kleine schokjes. En dan nam het prestatieniveau toe tot een bepaalde top. En dat noemden ze dan de top arousal. Nu zouden we zeggen, we zitten in de zon. En voorbij die top nam het dan weer af. En dan kwamen ze in een soort stress terecht. En dan nam hun prestatievermogen nam af. Dus eigenlijk wat de Chinezen en de Grieken dachten, konden we dat bewijzen. Het is wel spannend dat vaart maken, dat die golven kiezen als Volvo Ocean. Het gaat niet over de maximale spanning opzoeken en super scherp op de wind varen. Maar een weg waarin je en kan presteren, maar ook wel ruimte is voor een blik naar buiten, reflectie en rust. Het is een ritme. En als er iemand overboord slaat, dan ga je die persoon redden. Ja. Weet je, dat is niet de kosten van alles, want is natuurlijk, en dat is dan een beetje wat er nu gebeurt in Silicon Valley. Dat is gewoon man overboord doorknallen, want dat is belangrijker. Ja, dan raak je de proporties uit de hoogte. Dus, en soms ook, dat zie je dan ook. Ook die professionele zeezeilers, die zijn echt tijdens zo'n race, soms kan je even beter echt heel goed nadenken. En wat moeten we nu doen? En dat doen ze dan ook. Moet de tijd zijn. Er moet die tijd zijn. En het leuke van dat is ook soms dat je door omwegen te maken sneller bij je doel komt. Ja. Dat vond ik ook wel fascinerend om dat te horen. Hè? Dus het is niet de kortste weg van A naar B. Nee, soms hangt van je wind af en die wind kan weer veranderen. Dus dan moet je ineens, het is vaak ook gokken. Ja. Hè? Er zit ook een element in van we hebben misgegokt. Ja. Nou, wat nu? Ja. En dat zijn de mooie momenten. En dan zie je ook het leiderschap. Weet je? Dan is het niet de veerkracht en alles. Ja. Het gaat dus ook wel niet alleen over supersnel ondernemen en nieuwe dingen bedenken, maar ook wel de tijd nemen met elkaar om inhoudelijk met elkaar in gesprek te gaan over waar je aan wil werken, energie gebruiken, aan de slag gaan, experimenteren, uitproberen. Dat is de veel succesvollere veranderende innoveerstrategie dan dat je zegt van plannen maken, overzicht creëren, beheersen, aparte groepjes maken. Ja. En dan vooral omdat je het wil, daar blijf ik op hameren, die positieve energie aan het begin. En met een heel duidelijk beeld voor ogen steeds, dat moet je wel steeds aanpassen. Dus iedere keer als je ergens blijft steken,
dan moet je weer een stukje naar voren gaan. Ja. En misschien is het dan wel interessant, want ik had het eigenlijk ontwikkeld, dat gedachtegoed, omdat ik, ja, waar komt het uit voort? Ik werkte bij een adviesbureau en daar deden we allemaal top-down cultuurveranderingsprogramma's en visietrajecten. En dat was eigenlijk alleen maar goed voor de portemonnee van de desbetreffende adviseurs. Daar kwam je met 30, 40 man zo'n organisatie binnen. Ja. Je verbleef er daar een jaar of drie. En iedereen ging dan door een soort malle molen, een waterval aanpakken. En ik weet het allemaal niet hoe dat heette. Je had niet het gevoel dat impact had. En dat had geen enkele impact. Weet je? Ja, wel op het moment. Want tijdens zo'n sessie vonden mensen het allemaal wel lollig en leuk. En kost je heel veel energie. Maar er gebeurde er weinig tot niets. Dus kan het niet slimmer. En tijdens die reis kwam ik in contact met werk van een aantal klinische psychologen. En die hadden een model van zelfverandering hadden ze gemaakt. En een daarvan was John Norcross. En die had een boek geschreven, Changeology. En ik kwam dat stom toevallig ergens tegen, dus ik begon dat te lezen. En er ging een wereld voor me open. Ik vond het zo fascinerend wat hij schreef. En wat hij schreef was daarom ook zo fascinerend. En niet alleen wat er stond, maar het was ook allemaal onderbouwd in 30 jaar onderzoek wat ze met een club van 30 hadden gedaan. En wat was zijn punt dan? Nou, zijn punt is dat zelfverandering eigenlijk helemaal niet zo lang hoeft te duren als vaak wordt gedacht en ook niet altijd fout hoeft te gaan, weet je? Want dat zijn de gekte dingen, hè? 80% van alle gedragsveranderingen mislukte. En dat een gedragsverandering, dat duurt minstens 7 jaar. Nou, in die tijd van consultancy werd dat ook vaak cultuurverandering. Dan zeiden ze aan de top, ja, maar dat is moeilijk en lastig en duurt 7 jaar. Dan zeiden we altijd, nou, in jouw geval gaan we dat 3 jaar kunnen wij dat doen, weet je? Eigenlijk dachten we, nou, flauwekul, van als het moet, dan kan het ook in 3 weken. Ja. Maar goed. Maar hij gaf er een wetenschappelijke onderbouwing voor. Wat moet je doen? En dat was, stappen beginnen nu parallel te lopen. 1, je moet het willen. Ja. Nou, als je dingen niet wil, dan gaat het echt niet gebeuren. Dus dat is, als je het dus niet wil en alleen maar doet omdat anderen dat doen of omdat je vindt dat mot, dan ben je ongeveer 25% van je veranderde energie ben je kwijt. 2, je moet heel duidelijk beeld hebben wat je wil. Dus maak het heel klein. Ja. Ook dat dus die stip naar het nu halen. Klein stip naar het nu halen. Als je die eerste 2 stappen niet doet, ben je 50% kwijt. By the way, de meeste organisaties worden de eerste 2 stappen niet gedaan. We gaan niet beginnen met emotie, we beginnen met een plan. Of we gaan gelijk doen, dan gaan we gelijk naar plan 3. Ben je al 50% ben je dus kwijt. Hè? Enorm, hè, van dat opbouwen, die eerste 5% is belangrijk om dingen op te bouwen. Nou, dan 3, doen, ga aan de slag. En het gaat geheid mis, zei die Norcross. Ja. Het gaat geheid mis. Nou, als het misgaat, moet je even stilstaan. Dat zijn de momenten van bezinning. Waarom is het misgegaan? Nou, het is misgegaan, want ik had van tevoren een hypothese in mijn hoofd zitten. Wat dat betreft, hele leven is een hypothese. Ik dacht dat het zo zou zijn. Ik dacht dat het zo zou zijn. Dat blijkt niet zo te zijn. Nou, weer even terug. Ja, dus is oké. Maar dan zegt hij, dan moet je weer even terug naar 1. Hè? Als je dan vervolgens weer opnieuw gaat beginnen, want dan moet je niet gelijk door gaan knallen. Dan is ook van, wil ik het nog wel echt? Ja. Want ondertussen kan je ook zeggen, nou joh, er is niks voor mij en weet ik wat allemaal. En dan moet je eens even wat. Nou, oké, je gaat dan weer met 3, ga je het anders proberen. Nou, blijkt te lukken. Nou, laat je daarbij ook ondersteunen door anderen. Zij dan was stap 4. Zoek de ondersteuning, zoek de support of draag het uit aan anderen. Neem die mee. Weet je, als je eenmaal luchtgeluk bent om je eentje te fitnessen, nou, neem ook een maandje mee en maak het zo aantrekkelijk voor hem of haar dat hij ook dit ook met z'n 2 doen. Dat is veel leuker, kan je elkaar nog ondersteunen. En 3, soort 5, maak er een gewoonte van. Ja. Dus 1, begin bij positieve emoties. 2, maak het klein. 3, ga doen. 4, mensen erbij betrekken. En 5, structuur aanbrengen, nieuwe gewoontes maken. Nou, dat was het model wat hij neerzei. Dan zei hij, als je dat doet, kan je elke verandering. Ze hebben er 4.800 gedragsveranderingen bestudeerd. Maar echt bestudeerd, ja, hè, want dat is waar onderzoek naar is gedaan. Dan zei hij, kan je elke gedragsverandering kan je in een periode van 3 maanden doen. Vandaar die 90 dagen hier ook. Nou, dat was wel fascinerend. Daarbij moet ik overigens zeggen, dit gaat om zelfverandering. Dus dit gaat om de lichte vorm van verandering. Dus een voornemen wat je hebt, gezonder eten. Gezonder eten, ik wil wat gelukkiger zijn, betere relatie hebben, dat soort dingen. Ja, nou ja. En wie jezelf moet, heb je geen therapeut of coach meer nodig. En ook, je hoeft niet in een gesloten inrichting opgenomen worden. Nee, het is in kader van jouw ding, het gaat niet om de zware vormen van verslaving. Maar wat is er anders aan dan in een organisatie, zou je kunnen zeggen? Deze 5 punten. Nou ja, dat was het. En dat was mijn belangrijke vraag kwam toen om. Kunnen we dit ook naar organisaties omzetten? Ja. Het was wel interessant. Ik ben echt bij verschillende, bij mijn eigen bureau, want ik zat gewoon dit toen voorgelegd. Kunnen we het niet gaan doen? Het argument was, je hebt helemaal, theoretisch heb je gelijk, maar dan zijn we ons businessmodel kwijt. En hetzelfde heb ik ook voorgelegd aan een hoop trainingsbureaus. Dan kreeg ik hetzelfde te horen. Ja, ons businessmodel is erop gericht om trainingen van 8 weken neer te zetten. Ja. En lang in organisaties te blijven. Als jij nu komt vertellen dat het veel sneller kan allemaal. Ja, het zal wel kloppen. Doe maar niet. Maar het is voor ons niet interessant. Ja, dus dan ga ik voor mezelf beginnen. Dus, zou je denken dat
onderliggend de vraagstukken die soms in organisaties zo lang blijven spelen ook in stand worden gehouden, onbewust door samenwerkingen met bureaus en die met alle goede intenties, maar ook een businessmodel en een verdienmodel hebben om bepaalde manieren van veranderen te propageren. Ja, ja. Ik denk, het is een beetje een inconvenient truth, hè, om het erover te hebben, maar soms, het valt me op dat heel veel bureaus bijvoorbeeld zeggen, ja, wij zijn heel erg van leren en werk verbinden en verandering in de praktijk. En de meeste leiderschapstrajecten, als het dan over leiderschap bijvoorbeeld gaat, is gewoon in een hotel of op een congrescentrum waar ze gaan praten over leiderschap. Ja, ja. Nee, dus daar raak je wel, van dat Changeology, een punt. Ja. Ja, nee, dat is zo. Waarbij er ook nog, kijk, er is ook nog een soort wens om voortdurend allerlei hypes en modus te volgen. Ja. Weet je, en dat is, het is een sector, zeker die consultants, trainingswereld, is ook een sector die zichzelf voortdurend moet bedruipen. Ja. En ja, zoveel dingen zijn er ook niet. Kijk, een hoop, dat weet jij genoeg omdat je in de filosofie bent gedoken. Het meeste is wel gezegd. Ja, weet je, de kaders zijn, die weten we wel. Dus in feite is net zoals de hit-industrie of de muziekindustrie. Ja, met een paar beperkt aantal tonen en een beperkt aantal mogelijk maken we steeds nieuwe hitjes. Maar hierbij zou je ook kunnen zeggen dat als een trainingsbureau geen hoger inhoudelijk doel heeft. He, zoals jij eigenlijk ook zegt, je moet aan iets willen werken, iets concreets, iets willen uitproberen. Maar als je als trainingsbureau zegt, wij zijn van leiderschap of wij zijn van, maar niet een concreet doel, dan val je dus al snel in die valkuil dat je over werk gaat praten, over verandering gaat praten, in plaats van dat je eigenlijk met dat organisatie gaat partneren en iets gaat doen. Ja. Dus ja. Dat zou eigenlijk een heel, ik weet niet precies hoe zo'n model eruit zou zien, maar dat is natuurlijk het spannende als je zo'n stap durft te zetten. Nou ja, daar zit natuurlijk een hele interessante de vragen van hoe ga je consultants, hoe ga je trainers belonen? Daar zit gewoon over feite. Maar zit dat, nemen zij verantwoordelijkheid voor datgene wat ze eigenlijk wat ze aanbevelen? Ja, durven ze ook te zeggen van als het niet werkt, dan hoeft je me geen. Ja, durf je dat als consultant, maar durven organisaties dat ook aan? En zeker. Dat soort modellen, ja, en dat is heel lastig. Want ik gemerkt het naar twee kanten. Ik heb ook al vaak gezegd, dan wordt er gezegd, ja, je bent veel te duur of je bent veel te dat of zo. Ik zeg, nou ja, als jij niet, ik zeg, ik geloof erin. En twee, ik geloof er zelfs zo in dat ik een gedeelte wel wilde. Ik wilde ook wel wagen. Weet je, van als dat jij dat lukt, cool. Dan bespaar je je bespaart op die en die en die factoren. Ja. En daar zit nog een elementje in dat misschien wel leuk is om te zeggen. Ik heb mijn hele leven natuurlijk met energie gedacht, met status bezig geweest. Maar ook hoe kan ik nou vage thema's, hoe kan ik die hard maken? Ja. Dat is een beetje mijn andere ding. Ja. En dus dat was ook gelijk toen ik met de energie bezig hield. En ik heb met zoveel gesprekken had ik. En ik dacht, nou, dit is allemaal zo vaag van de loon. Dat zijn leuke verhalen over energievelden en weet ik wat allemaal. Maar ik kan daar niet zoveel mee. Dus ik had ook niet zo heel veel met het hele spirituele energieveld. Dat ik stralen kans om me heen en een bepaalde chakra's. Aura. Ik vind wel dat je een blauwe aura. Aura's, die zagen mensen dan, ja, ik zie het niet. En het zal dan wel, weet je. Dus ik denk, je kan alles wijs maken. Ja. Dus ik denk, kan je het meetbaar maken dan. Dus ik denk, dat vind ik dan wel weer inzichtelijk maken in ieder geval. En niet alleen om cijfers te hebben, maar om iets te hebben op basis waarvan je dan kunt gaan discussiëren, kan gaan praten. Maar dat is toch waar het hele veranderen over gaat vandaag. Dat het concreet moet worden. Meetbaar klinkt zo alleen, maar dat je wel moet kunnen zien of het lukt of niet. Ja, lukt het. Anders zijn het allemaal vage intenties die leiden tot een vorm van tijdverspilling. Kun je het objectiveren, maar of het wordt, ik geloof het. Ik geloof dat wij hier een probleem hebben met vertrouwen. Ja geloof je het? Of weet je het? Weet je, dan heb ik dan altijd zoiets van. Dat is toch wel weer een rationeel punt, hè? Ja. Je moet die emotie benutten om een verandering aan te krijgen, maar je moet je ook slimme data gebruiken. Je laten leiden door voor zoveel mogelijk feiten of. Yin en yang, hè? Dus, dat komt er steeds meer achter hoe belangrijk dat is. Ja. En hoe makkelijk, vandaar zit een punt, we van de ene balans naar de andere slaan. Ja. Dus voortdurend gaan we een balans van negatief, naar ineens. Overdreven optimistisch. Ja. Nou, met het schrijven van het boek nu over werk, werkvuur. Ook wel een interessant iets. Dat het gaat slecht op het moment met ons werkvuur. Hè. Dus wat de energie loopt weg, kunnen we aantonen. We meten dat nu 5 jaar. Ja. En in die 5 jaar zie je de energie weglekken in organisaties. Je ziet ook de oorzaken ervoor. Wat zie je op het moment gebeuren in HR? Een overdreven optimistische houding van eigenlijk, het is dramatisch, het is tragisch, but we refuse to take it tragically. We gaan juist op de andere kant zitten. Overdreven veel aandacht voor passie. Geluk, werkgeluk, mensen. We gaan het hebben over employee experience en we gaan het hebben over. Terwijl er meestal niet zoveel verandert. Of het is dat was ook een punt, wat ik heb vorig jaar een column geschreven over de onzin om van happy officers in organisaties, geluksofficieren. Ja. En zo. Ja. Op zich willen we natuurlijk allemaal betekenisvol leuk werk, daar ben ik niet tegen. Maar als het bedoeld wordt om eigenlijk meer performance eruit te drukken,
En ik bedoel, als een trucje om eigenlijk onderliggende patronen niet aan te pakken en niet het beest in de bek te kijken, ja, dan wat is het dan? Ja. Dat is gewoon heel, dan is het een heel naar, nare interventie. Ja. Nou, dat en het, of het zijn hele tijdelijke dingetjes, want daar moet je ook mee uitkijken natuurlijk, want dat is de kritiek die ik wel heb op dat vaartmaken. 3 maanden en dan? Ja. Dan begin je met je volgende traject. Ja. En daar is nog wel een hoop organisatie, hebben ze zien dit toch als een soort dingetje. Ja, precies. Maar jij zegt, het is meer een filosofie. Het is een mindset. Manier van kijken. Het is een mindset. Dus en als je dat niet snapt, dan gaat er niks gebeuren. Ja. Weet je, dan heb je een dingetje gedaan. Ja. En dat is wel het gevaar hiermee. En dat is ook een gevaar. Ja, en daar kan je eigenlijk weinig tegen. Nee. Omdat we zo lang in organisaties vaak bleven, is mijn principe steeds, jongens, na max zoveel tijd ben ik weg. Ja. En dan moet je het ook zelf kunnen. Ja, je moet echt wel jezelf overbodig maken en een peren na een tijdje. En dan moet je wegwezen. Dus het is een filosofie, een manier van kijken om snel uit te proberen, energie te mobiliseren, prototypes te maken. Ja. En ook die outliers te benutten, dat vind ik nog wel een mooi beeld. Hè? Ja. Als je kijkt naar die data, die gekke variabelen te benutten. En daarmee, en dat als leider eigenlijk kunnen zien in een organisatie. Ja. Leuk, gaaf. Dat, Nou, cool, Hans. Nou, het vaart maken als veranderfilosofie, hè? Fantastisch boek. Leuk om met je over te praten. Je bent met 2 nieuwe boeken bezig. Parallel ben je ze aan het schrijven. Misschien nog even leuk om de titels. Jij zei het al even, je hebt al even 1 genoemd. Nou, het ene is Werkvuur. Dat gaat eigenlijk over energie, werkenergie. Ja. Dat is dat thema. Ja. En hoe werkt dat dan? En hoe zit dat dan? En wat gaat er in de toekomst met ons werk gebeuren? Om, vanwege die lekken waar we net over hadden? Ja, en vanuit een vreemd, een merkwaardige paradox die op het moment zichtbaar is. Werk is nooit hoger gewaardeerd dan nu. In het verleden werd werk helemaal niet hoger gewaardeerd. Maar tegenwoordig, we meten eigenlijk alles af aan ons werk. Ja. En we willen dat graag hebben. Maar aan de andere kant, onze energie om te werken, die neemt steeds af. Dus de manier waarop we het organiseren, die deugt niet erg. Dus daardoor dooft eigenlijk ons werkvuur. En hoe kan je dat voorkomen? Dat gaat daarover. En de andere boek, dat is Wavemakers. Ja. Dat is eigenlijk de tocht langs de Elon Musks van deze wereld. Maar ook onbekende mensen die op een kleine afdeling dit soort golven of rimpelingen soms hebben ontwikkeld. Eigenlijk van, de golven om dit boek heen zo. Hoe die nou werken? Ja, wat zijn nou de mensen daarachter, de leiders daarachter? En wat is dan het leiderschap? Hoe kan je dat dan doen? Leuk, nou, als ik zo brutaal mag zijn om je nog een keer uit te mogen nodigen voor als een van de 2 boeken af is, zou ik hartstikke leuk vinden om wat meer over dat gedrag en die beweging en die golven te praten. Leuk, Hans, hoe je het zo, ik denk, heel mooi grote thema's concreet kan maken. Ik denk dat dat wel heel belangrijk is in deze tijd. En ik zou zeggen voor alle luisteraars, ik ga nou even 1 keer het boek Omhoog Gaan Vaart maken. Ik ga het zeker lezen. Fantastisch leuk boek, ook van Muskmania, over de gekte die om Musk heen zit. Praktisch en snel veranderen met energie. Ik ga even nog in de andere camera kijken en nog een paar dingen zeggen afsluitend. Hans, dankjewel dat je er was. Dank jij ook. En voor diegenen die nu live kijken of die kijken op YouTube, ik zal ook op de website chipcast.nl de speakers notes uitwerken. Daar kan je een aantal bronnen nog terugvinden. Een aantal boeken die we noemden tijdens het gesprek met linkjes naar een pdf van een artikel of een andere link. En op de podcast kan je natuurlijk ook op Chipcast kijken naar de speakers notes. Als je een vraag hebt of nieuwsgierig bent naar een nieuw thema, ga dan naar chipcast.nl/vragen. Dan kan je een vraag stellen. Wie weet komt het thema dan wel in de uitzending. Of kom je een keer aan tafel zitten. Wat mij betreft kan dat. Dus er is veel ruimte voor zelfsturing en invloed. Bedankt voor het kijken en luisteren. Tot de volgende keer maar weer.